Het is maandag 22 september en dit is de Spotcast. Maar aan tafel de Leeuwarden-krantjournalist Sander de Vries. Sander, de oerwinning op NEC is het begin van een heel mooi seizoen. Pas op Europa, want Heerenveen komt eraan. Nee. Willem? Ja. Geert? Nee. We werden een heel soort te bepraten in de nagelnaaie Grootvolle Spotcast. Na 6 wedstrijden is het eindelijk weer een overwinning van Heerenveen. Ze winnen met 3-2 van NEC Nijmegen. Cambuur speelt Joepas op het zeer sfeervolle sportpark Zoudenballig tegen Jong FC Utrecht. Mijn naam is Roelof de Vries en dit is de Spotcast. Ja, daar is hij, de 1-0 van Sportclub Heerenveen. Een opluchting, zucht door het stadion in. En daar is het Heerenveen bij Maxence Rivera die te maakt. Hij had er 4 en een hele wedstrijd op wachten. De spits van Heerenveen, Dylan Vente, maakt het de 2-0 hier in de tweede helft in NEC. Ja, wat een wilde. Het is Jacob Tresko die de weg die toch op slot doet. Oh, dit komt trouwens trein in. Zo, oké, even opletten. Zo, daar is trein in. Ja, Tiogai, die kopt hem in. NEC nou in de onval. En dat zult toch net. Ja, daar is hij dan toch. Gadverdarrie, de 3-2 en de oorsluitingstreffer dus van NEC. Oh, Rit. Van wie? Ja, van Sherry denk ik. Ja, Sherry, dom van Sherry die hem daar echt even keerlit. Het weer nog even zoegen en zwitten in die laatste seconden en minuten. Maar hij is er, de eerste overwinning. Heerenveen wint met 3-2 van NEC. Ja, zo lukt ze hem toch horen, de streep. Welkom hier aan tafel, dus Sander de Vries, Willem van Meldvoort en Geert van Toen. Hoewel, Geert van Toen, haast onherkenbaar. Is dat zo? Dat is Sabruun. Ja. Ik heb zelden mensen die Sabruun worden zoals toch. Ja, jongen, als maar alle weekend op een parkeersveld komt, dan... laat het hem daar, hoor. Ja. Maar ik meen dat ik heb trouwens ook even trein een hele weekend in Italië zitten. Ik meen dat ze krijgt als Henk de Jong even een oude mannenvakantie. Ja, absoluut. Maar Henk die hier kregen maar een paar dagen en ik hier trein een hele weekend. Waar is het precies West? Ik ben in Italië West. Ik ben in de prachtige stad, jongens, dat moet ik toch even vertellen, Bergamo West. Ja. Min waar. Dat hier, ja, dat wordt meer waar, dus ik ben wij vlucht. Het hier 2 redenen. Bergamo weer de stad, maar de coronacrisis van het soort brandhaard van de corona. Ja. Dus ik hier het beeld van die lieken die daar op Stritterlijn, dat weer verschrikkelijk. En dan ben ik er West, ik moet dat beleven. En dat is natuurlijk echt, Atalanta Bergamo. Als een wedstrijdje die in ik dat? Nee, Nee, toch? dat is helemaal gek, joh. Nee, ik ben het niet. Nee, ben ik gek. Nee, maar dat doe ik mijn gezelschap net. Maar als je begon ik te rijden en toen ben ik gauw naar mijn favoriete plaats in Italië. Toscane. Naar Toscane. Nou, Casale Marittimo. Dat is die camping West altijd in de gist. Ja. Best wel dan hier altijd in een ontbloot bovenlichaam. Precies, dan loop ik met mijn tas. Zie je dat beeld voor je, Sander? Ja? Zeker. Ja? Dat is lekker hoor, Sander. Ziet er goed uit, denk De ik. witte oude stellingen. Sander, voor de eerste. Joris van Overheem is de nieuwe centrale verdediger van Heerenveen. Ik denk het niet, maar ik zou het wel doen. Willem, Cambuur is kampioenskandidaat. Ik zou vanaf het begin van het 12 worden zoen. Dat is in principe best kampioenskandidaat. Geert, Dylan Vente wordt een doelpuntenmachine. Nou, eerst even waarmaken, hè. Willem, Cambuur pakt de eerste periodetitel. Nee, zeker nee. Ik twijfel hier. Geert, heel stiekem heb ik juist de gold bij het afskeer van Teken Triemstra. Nou, wat? Ja, nee. zag het wie het sentiment net, maar nee, laat ik het zo zeggen, Ja. nee. Want in de beste herinnering aan een hele lange carrière. En ik heb die carrière van de allereerste slagen bij de jongens mooi maken. Sander, het is spietig van de onvierde, maar Luc Brouwers wordt aast het slachtoffer op het middenveld. Dat zou zomaar kunnen. Ja. Ja of nee? Nou ja, het hangt er vanaf wat er met Joris van Overheem gaat gebeuren. Ja of nee? Dan zeg ik nee. Heerenveen won juist van de NEC. Spelen goed, maar we toch wel stellen. Sander, hast je eigenlijk altijd het vertrouwen houden in dit Heerenveen? Nou, op een gegeven moment dan word je toch wel een beetje sceptisch op het moment dat je... Ik zag ook wel dat veel dingen goed gingen, hoor. Maar als je zo vaak pech hebt, dan is het op een gegeven moment niet alleen meer pech. En ik denk dat het ook een kwaliteitsverhaal is. Ik was in die zin wel heel erg opgelucht met die overwinning gisteren. Ja, dus het is een kwaliteitskwestie. Waar zit hem dat dan in?
Ik denk in brede zin. Ik denk dat je te weinig wisselmogelijkheden hebt op de vleugels. Waar je eigenlijk alleen maar Van Axel Dongen en Esagubus hebt. Je hebt eigenlijk 4 middenvelders voor 3 posities. Maar daarachter heb je ook weinig echte kwaliteit. Niet voor niets zijn ze nog op zoek naar een extra middenvelder. Ja, en je ziet er ook op het moment als er centraal nu achterin, het is wel heel veel pech, maar dan moet je ook gaan schuiven. En ja, wonderwel pakte dat gisteren hartstikke goed uit. Ja, daar is nog goed een middenveld trouwens, daarin nog ging je een proef, hè? Ja. Salah Eddin, maar dan net de Salah Eddin van PSV. Nee. Dit is een middenvelder die speelt vanmiddag, maandagmiddag speelt hij mee in een oefenwedstrijd van Heerenveen tegen FC Emmen. Ja, en op basis van die wedstrijd wordt besloten of hij een contract krijgt. Ik heb een paar trainingen gezien en daar zag het er eigenlijk best wel goed uit. Als je het hebt over de combinaties en de kleine ruimtes, et cetera. Best wel goed uit. Ja, ik was niet overtuigd. Ik ben heel benieuwd. Sander de Vries zet een streep door Salah Eddin. Nou ja, je wil ook... Kijk, een veld is 50 bij 100 volgens mij. En op het moment dat je die kleine positiespelletjes speelt, ja, dan kon deze jongen echt goed meekomen. Hij heeft onlangs, ik denk 2 jaar geleden bij FC Den Bosch ook 19 wedstrijden gespeeld, 3 doelpunten. Ook niet echt verpletterend. Ja, deze jongen is, wat ik heb gehoord, ook wel aangeboden bij andere clubs in de keukenkampioen-divisie. Maar wat ziek is dat op het middenveld? Ziek is die er voeten nou ook zich steken, want dan zou je zeggen, wat stiert goed, maar we zieken nog iets in de breedte eigenlijk op bij Heerenveen dan. Dus ziek is die het was zo is, nou niet heel overtuigend is, maar het zo het wel leuk op de bank zitten kennen en 1-0 achter erbij, weet ik het wat, en hij kan erin, of? Nou ja, kijk, ik snap wel dat ze gewoon... je wil ook 11 tegen 11 goed kunnen trainen op een hoog niveau. Hè? Dus je hebt in die zin wel een brede selectie nodig. En het is ook wel prettig als de hiërarchie duidelijk is. Maar ik zie in deze jongen nog niet meteen een directe kwaliteitsimpuls. Nee, maar we zetten er gewoon streep door Salah Eddin. Bij deze toch de blessures van Sam Kersten en Nicolai Hopland. En de schorsing, zeer terecht de schorsing van Petrov. Weer het even ziekje naar een oplossing. Maas Willemsen en Joris van Overheem stien in de opstelling. Wie is ook verrast toen ze lezest? Ja, ik had eerlijk gezegd gedacht dat hij voor Luc Brouwers zou gaan. Ook omdat die Brouwers wel wat meer duellerend vermogen, kopkracht heeft dan Joris van Overheem. Aan de andere kant, NEC speelde met die kleine Japanse jongen voorop. Dus zo bezien pakte dat hartstikke goed uit dat Van Overheem erop stond. Ja, en die keuze die pakte gewoon ontzettend goed uit. Dus wat dat betreft de credits voor Robin Veldman. Met Brouwers had hij de gewenste duelkracht en het gif op het middenveld. En met Van Overheem had hij, laten we zeggen, de hersenen achterin staan. En ook de jongen die goed die opbouw kon verzorgen. En die eigenlijk ook nog, want dat is ook belangrijk, een heel complementair duo vormde met Maas Willemsen, die hoge bal allemaal wegkopte. Dus ja, soms zie je dat zo'n puzzel eigenlijk per toeval goed in elkaar valt. Ja, dat maakt wel nieuwsgierig naar wat Veldman de komende weken gaat doen. Ja, want stel nou, ze binnen al fit, bloed er dan steen Van Overheem? Ja, dat waar ik dus te betwijfelen. Ja. Ik had het Veldman gisteren, jij volgens mij ook, wel gevraagd. Hij wilde daar toen niet op ingaan. Dat begreep ik op zich ook wel. Want anders dan gooit ook wel heel resoluut die deur dicht voor de jongens die weer terugkomen. Ze spelen natuurlijk komend weekend uit tegen Utrecht. Daar heb je Sebastian Haller. Nou ja, je kunt je voorstellen dat een Haller, 2,10 meter volgens mij, die gaat dan de duels opzoeken met Joris van Overheem. Ja, als die spelen natuurlijk, want David Min speelt het momenteel in Utrecht. Ja, die is ook lang. Maar het is wel dat Veldman toch het succes in NEC serieus waagt om Van Overheem steen te liggen centraal achterin? Dat denk ik wel. En Maas Willemsen en ik? Ja, ik vond die jongen die viel niks te verwijten gisteren. Die heeft hartstikke goed gedaan. Dus dan denk ik ook van op het moment als je deze prestatie levert met z'n tweeën, laat het maar zo staan. En ik vond het ook tekenend, de slotfase. NEC maakte die 3-2. Nou, dan heb je toch, ze hadden nog 7 minuten plus nog 5 minuten blessuretijd. Ik dacht van, oh jee. Maar eigenlijk heb ik helemaal niet in de rats gezeten dat die gelijkmaker nog zou vallen. En dat is een compliment voor Klaverboer, maar ook voor die 2 jongens die ervoor staan. Soms gebeurt dat, hè? Dat je opeens een speler op een positie krijgt, uit nood geboren. En dat je dan denkt, verrek, het werkt. En dan ben je toch gauw geneigd om het steen te letten. Hij behoort op het 10-positie van Overheem. Ja. Zo'n zakken naar achter. Dat zie je vaker. Een Sijs en nou misschien op een centrale verdediger. Het is samen. Hij stond er zelf ook niet echt om te springen hoor, toen ik het hem voorlegde. Hij zei zelf ook van, dat moeten we zien. Het was eventjes, voor nu was het eventjes een noodoplossing en het pakte nu goed uit. Maar hij wilde nog niet echt voorsorteren op dat dit zijn nieuwe plek zou gaan worden. Maar ja, ik zou het zo laten staan ook, daar kom je zo meteen in kop, omdat het middenveld vond ik nu veel beter renderen. Daar komen we aanstek nog eventjes op. Kersten en Hopland, die luiden natuurlijk nou uit mijn blessure. Weten we hoe lang die eruit binnen? Hopland, ik denk een week of 6. Kuitblessure liep op krukken? Enkel. Ja, en Hopland Kersten met zijn kuit. Ja, precies. Ja, ik reken er wel op dat hij wel iets sneller terug zal zijn. Want die was ook een kandidaat om afgelopen weekend al te gaan spelen. Dus ja, wellicht dat hij tegen Utrecht er weer bij is. Maar dan had ze dus vaak komende snijntje in FC Utrecht uit. De keuze tussen Willemsen, Van Overheem, Petrov en misschien Kersten. Ja. Nou, kies maar.
Nou ja, Willemsen en Van Overheem. Ja, gewoon laten staan? Ja, ik zou het laten staan. Jim had hoe lengte en ik snap dat wel, want Van Overheem is net al te lang en Haller. Maar ik gebruik altijd bij elke niet zo dat je met lange centrale verdedigers hebben, gebruik ik altijd Martijn van der Laan bij Cambuur achterin. Die jongen die wie ik net al te groot, maar die wie ik gewoon, die stieksimantje, die zorgen ervoor dat er reageren kon op kopballen, op oren-situaties. Wie dan ik wil te maar Leeuwin, maar ja, dan kun je dan Willemsen gebruiken voor zijn rol. Dan heeft al Leeuwin, dat vind ik wel grappig. Leeuwin wordt de helle als rechtsback bij Cambuur. Ja. En door nood geboren, echt wel wat om dat centrum toch eens even te zien, maar die Lietse van der Laan, kunnen we hier wat mooi. Zette Dwight Lodewegens hem in het centrum. Dus het gaat mij om inschot. Lucas Bijker ook, hè? Beste beslissing ooit. Lucas Bijker. Jaap Stam werd helle als rechtsback bij Cambuur. Ja, Jaap Stam. Die had wel een aardige carrière gewonnen, nee, toch? Maar dat bedoel ik. Dat soms dan... toeval ontstaat soms prachtig. Ik vond Van Overheem juist, die had het inschot echt. Die had zo'n goed inschot. En ja, dan moet je zorgen dat je uit die situatie bedoelt dat Haller koppen kan. Misschien wel de beste onkeep van Heerenveen nog van Overheem van dit seizoen. Ik vond die Meerveld heb ik van genoten trouwens. Goh, dat vind ik echt een goede speler. Dat is echt een goede voetballer. Dat is een fijne voetballer. Ja. Prachtig. Ja, ik zou denk ik dan eerder nog voor Meerveld gaan. Ook omdat dat een speler is die op termijn echt nog wel veel kapitaal kan genereren. Ja. Wel een kritisch puntje. Ik heb van bepaalde kenners nog gehoord dat hij in het defensieve werk nog wel gisteren erg lui was. Meerveld. Ja. Dus wat dat betreft zijn er ook nog wel wat verbeterpunten. Maar ja, dan heb je dus over... wie dat dan? Ja, die hou ik voor mezelf. Maar dan heb je op het middenveld... Kijk, die gasten die erachter stonden, Linde en Brouwers... Ja, die deden het poetswerk gisteren ook voor hem. Dus hij kwam er gisteren ook wel goed mee. En dat is wel opmerkelijk dat zo'n Linde dat poetswerk dan maakt. Ja, dat is een goede speler, man. Want die is ook zo'n goede speler. Maar geen bij de Klaverboer. Hoe weet je het eigenlijk gisteren? Ik had het gevoel alsof ik naar een keeper zat te kijken die gewoon al heel lang onder die lat stond. Ik heb me ook geen moment zorgen om gemaakt dat ik dacht van, oh jee, die bal die komt voor de goal. Nee. Ja, heel gek is dat. Alleen, ja, niet lullig bedoelde Andries Noppert, maar dat had ik zeker in die, eigenlijk al geruime tijd. Elke keer als de bal op de helft was van Heerenveen en die bal werd voor de pot geslingerd, dat je dat toch, oh jee. Ja, samen capabilities. En dat had ik nu niet. Nee. Is het een enorme verbetering? Ja, dat vind ik wel. Willem? Ja. En ik denk dat de rest in de ploeg brengt. Want we in de vorige keer toen de hele discussie hoe Noppert, Klaverboer. Ja, het is heel sneu, want Noppert is een geweldig persoon. Is heel leuk, doet het goed voor de camera. Maar ja, op het moment dat zodra een bal weer omspelen wordt en je gaat zitten van Cambuur had het zelf ook heel lang al, maar Virginia, die keeper van dat week zo niet. Die spelen Champions League van de week. Ja, die spelen Champions League en die doet het hartstikke goed. Maar zodra die bal weer omkwam, het veel of hij pakt red, of hij liet hem terug. Dat wie van de twee, of hij heeft een geweldige redding. Ja, dat is een beetje, dan ken je het volgens mij mooi. Ja, ploeggenoten voelen het ook, hè? Ja, je speelt je net zo gauw met een bal weer om. Je ziet je oren oplossings. Dus ja, en Klaverboer is de rust zelf. Centrale verdedigers spelen trouwens Pavel Boknevic traint al een tijdje bij mij. Hoe gaat het hem? Kan je die in kwart met rondsluiten? Ja, er wordt morgen, dinsdag, wordt er een foto gemaakt. En dan wordt dan bekeken, dat heeft Robin Veld mij ook maar verteld. Wordt dan bekeken naar het krachtsverschil in de beide benen. Want hij heeft natuurlijk een zware knieblessure gehad. En mobiliteitsoefeningen worden dan getest. En als die test eigenlijk goed doorstaat en op die foto's zijn geen afwijkende of bijzonderheden te zien, dan kan hij gewoon weer stilaan voluit meetrainen. Ik ben wel benieuwd hoe die terugkeert, hoor. Want het is natuurlijk wel een tweede keer, hè? Tweede keer. Dit is een kruisbandspecialist, hè? Ja, ik had zelf gewoon. Maar de eerste keer wie ik bij, dat wie een oefenwedstrijd in Zwolle. Wie is er volgens mij bij, hè? Op een sneurt de midden ergens. En ik had zelf gewoon. Dus je viel de pine, maar je weet echt wat het al je voor gevolgen had. Dan wie ik geen topsporter of zo. Maar voordat dat inderdaad meer rechterbeen, voordat ik die spierkracht weer op orde hier ten opzichte van het linker, dat was een helve job. Ja, ik vind het wel heel knap als ik zie, want 1 keer ervan herstellen, dat is natuurlijk zwaar kloten voor topsporters. Maar hij moet het hele revalidatietraject moet die 2 keer. Dus hij heeft ook al een tijdje geleden tegen me gezegd langs de rand van de training, van ik ga in ieder geval niets overhaasten. Nee, het moet zeker niet goed. En ik ben heel benieuwd. Ja, ik ook. Ja, zeer benieuwd. Aanst nog eventjes hoe vent ik, maar eerst nog eventjes, jongens, de Daniel Karlsbak-index. Heeft hij weer gescoord? Had hij? Nee. Oh, oké. Maar wist je wie het wel gescoord had? Nou. Op Madeira? Esper van Ee. Esper van Ee, kijk, de kinderen komt hier dan toch weer even naar boven. Esper van Ee had er meer dan 60 wedstrijden spelen voor Heerenveen. Hoe vaak had hij gescoord? Ik denk 1 keer. Ja, 1 keer. En nou, voor de beker, toch? In de tweede wedstrijd van de FC Aruca. Voor de Nationaal Madeira maakte hij de VVV Venlo. Toch? Ja, inderdaad. Ja. Keurig. Dat ging knap. Dat wist het me.
Nee, ik wist het niet. Nee. Ik vrees andere. Afstandsschot. Hij scoorde de winnende op Madeira. De 2-1 in de 89e minuut. Hier in nooit geen lidmaat. Nou zitten we te prutsen maar die Salahedin. Doelpuntrijke middenvelder verkocht. Maar is dat net wel een beetje van... Want nou voelt Isaiah bijgelijk zien. Maar dat is achter die fjouwe middenvelders wedstrijd er al hier. Dus dat is misschien wel niks van... zit er net een min achter. Nou ja, wat ik een beetje gek vind... is dat toen Esper van E werd verkocht... dus zei technisch manager Johan Hansma van... we gaan hier niet een nieuw verhalen... want we hebben genoeg spelers op de 6. We hebben Joris van Oranje kunnen spelen... Linde kunnen spelen... Brouwers kunnen spelen. Dus zijn perspectief was niet heel. Dus op het moment als dan een club komt... we gunnen hem zijn transfer... wij krijgen nog wat centen voor... dat snap ik. Maar hij zei, wij gaan er niet iemand voor halen. Nu hebben ze dus toch... een extra middenvelder op proef. Hij zei ook van we hebben een X-factor nodig op de vleugels. Robin Veldman heeft het ook vaak gezegd. Ja, je hebt maandenlang heb je de tijd gehad om dat voor te bereiden. Jongens. Het is er tijd voor. Oh. Ja. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, het is het tijd voor de mystery guest. We hadden we zin hier natuurlijk was je al. En we beginnen bij de eerste vraag. Het is heel simpel, hè? De vraag is, de antwoord ja of nee. Sander Vries, ontdij de eerste vraag. Ben je actief voetballer? Ja. Willem. Ben jou een man? Nee. Hebben we hier een primeur? Hebben we een primeur? Hebben we de primeur? Hebben we een primeur? Geert, het is een vrouw. Is het Sherry de Spitsen? Ja, dat is iets mooi. Wat is ook wel mooi dat we eigenlijk denk ik nog nooit zo gauw de mystery guest raden hebben. En een primeur. We hebben eindelijk een vrouw in de podcast. Gefeliciteerd, Sherry. Dat is de eerste vrouwelijke gast in de podcast. Nou, dat hebben jullie goed geregeld. Hoe is Marty? Ja, best. Ja, en met jullie? Ja, nou, Geert, hoe is Marty? Nou ja, het kan altijd wel beter, zeg ik maar. Ja, dat is altijd shit. Ja, nee, maar Sherry, met mij gaat het geweldig. En met die ook, en dat vinden we hartstikke fijn. Ja. Juster, maar 1-0 de klassieker woon. Ja, ik zo krijg deze mooie dag, Juster. Ja, dat was wel lekker. En helemaal als ze dan op het einde nog een penalty missen, en dan vervolgens winnen, dat is wel lekker, ja. Ja, je leeft dat een beetje in die klassieker bij de vrouwen. Dat ik krijg ze volle haat en nijd in als bij de maaien. Jawel. Zeker wel. Dat merk je wel hoor. Qua publiek en zo. Het was ook wel redelijk druk. Dan is het toch wel een beetje tegen elkaar. Nou ja, en dat merk je wel in die wedstrijd, ja. Ja, 6 wedstrijden, of 2 wedstrijden spelen, 6 puntjes. Dus dat is een lekker begin van de competitie. Je speelt Europa Cup. Je hebt woensdag Sturmgras. Maar dat is een beetje nij, hè, die Europa Cup. Want in principe weer bij de vrouwen alleen nog een Champions League. En daarna weer hier een Europees toernooi. Wat is de Europa Cup, correct dan? Dat is er eigenlijk bijgekomen om ook wedstrijden te spelen zeg maar, in Europa op wat hoger niveau, zeg maar. En nu is het zo dat je tegen elkaar speelt, uit en thuis. Nou ja, wie daarvan doorgaat, uiteindelijk is er dan weer een loting de volgende dag. En dan speel je weer tegen iemand. Nou, wij moeten naar Zwitserland toe. Als wij die 2 wedstrijden over die 2 wedstrijden winnen, is er weer een loting. Dus zo gaat het eigenlijk door. Dus we komen niet in een groepsfase of zo met de Champions League. Maar dit is wel om extra ook mooiere wedstrijden te spelen. En uiteindelijk wat ze binnen de mannen hebben met de Europa League ook bij de vrouwen toe te voegen. Ja, het is weer een mooie toevoeging, kan je je voorstellen. En je maakt het in GC Vrouwenvoetbal uit Zwitserland. Tuurlijk. Vrouwenvoetbal uit altijd lastig. Het wordt wel lastig. Maar ik ben wel benieuwd hoe zij zijn. En dus dat is begin oktober en die week erop. Dus het zou wel mooi zijn als we weer doorgaan. Ja. Ben je nog steeds de dragende kracht van dit Ajax? Ja, zeker. Ja, ik voel me goed. Ik voel me fit. Dus gisteren ging het ook lekker. Tegen in de Europa Cup ook. En we begonnen ook goed tegen ADO. Dus ik sta er prima op. Ja, het is wel bijzonder eigenlijk, want we hebben hier eigenlijk de beste Nederlandse vrouwenvoetbalster alle 10 op de telefoon. Nou, besef je hem dat wel even aan de telefoon, hè? Dan wist ik wat stil dat we een drink willen. Nou ja, dat is maakt het wel wat indruk. Nou, het maakt het wel indruk. Ja, zeker. Beste maar ja, Sherry, ik ben even een hele week in Italië geweest, dus ik heb ook wel eens even wat mist. Maar treffen wij daar ook nog gewoon bij de selectie van het Nederlands elftal, of hoe zit dat? Nou ja, kijk, dat is pas in oktober, dus ik focus me nu voornamelijk op de club. En dan zien we dat wel weer, weet je. Ik ben nu met name bezig met Ajax. En dat gaat tot nu toe
gaat dat lekker. Kijk, en dat is pas over een maand. Ja. Weet je trouwens wie de bondscoach is? Nee, bondscoach nou. Ja, nee, bondscoach. Dat is toch de assistent van Sarina Wiegman? Ja, maar hoe heet ze? Ja. Veurink? Veurink. Ja. Is dat een topper, Sarina? Ja, ik denk dat ze daar goed aan hebben gedaan bij de KNVB. Dat is hij weer tactisch brein achter Sarina Wiegman. Hij betocht al die wissels aan het einde van de wedstrijd. Hij wist altijd de wissels zodanig in te brengen dat er gescoord werd. Dat is echt een topper, die man, hoor. Hij is toch contact met hem al gewoon, Sarina? Want de beste natuurlijk een beetje de captain ongeveer van het team als speelst. Ja, ik heb wel een beetje contact met hem gehad. En dus dat was prima. Maar ik ken hem natuurlijk al een stuk langer. Ik heb met hem gewerkt bij Twente. En hij is gewoon een heel eerlijke man. Heeft heel veel verstand van voetbal. Weet goed met mensen om te gaan. Dus ik denk dat het alleen maar goed is met deze nieuwe bondscoach. Maar het is al snel beter dan zijn voorganger, toch? Weet je, ieder heeft zijn eigen kwaliteiten. Goed? Het was natuurlijk een beetje een bijzondere EK in Zwitserland. Maar Andries Jonker, die nog wat die bedoelt ook heet, de bondscoach, die nogal onder vuur lei. Hoe ziet het eigenlijk bij deze serie? Wie is het team Jonker of wie is het team Nigel de Jong? Ik kies geen team, want weet je, kijk, we zullen daar ook niet echt wat lastig vallen. Maar wij kregen er van Boet nog wel wat een vreemde indruk bij, moet ik zeggen. Ja, maar dat is ook wel allemaal wel. Het ging heel veel daarover. En dat hoeft eigenlijk allemaal niet. Want we moesten het meer over het voetbal hebben. Maar goed, dat is geweest. We nu in een andere periode. Juist. Dus ik denk dat we daar ook niet te veel meer over moeten hebben. Maar we wel selecteerd, toch? Toch Arie Veurink? Ja, misschien moet je. Dat gaan we wel zien. Weet je wat ik zeg? Het is pas over een maand. En dat zie ik dan wel. Ik ben nu bezig met Ajax. Ja, en dan WK-kwalificatie. Dat is het volgende doel, hè? Ja, dat begint volgend jaar. Het is nu eerst nog oefeninterlands. En dat volgend jaar begint dat weer. Ja, dat klopt. Ja. Voor de WK Brazilië, ja. Ik voel me toch wel op als ik altijd in Sherida praat. Ja, nou ik weer. Dat wordt het naar je coach, hè? Had je dat ik? Ik denk dat Sherida op termijn de nieuwe bondscoach van Nederland zelf al wordt. Maar hoe zullen we eerst even... Er komt een moment, Sherida, misschien op die 48ste of zo, als het ophoudt maar voetbal. Dan was het ook coach worden, dat haast al zijn. Wat worden dan in de eerste stappen? Gisteren we rond naar Friesland is om meer die eerste stapjes even te zetten. Of gisteren voor Ajax terug. Dat haast natuurlijk al onder Nijtocht. Nou ja, kijk, ik moet eerst ik wil VC4 gaan volgen. Ja, dat is gewoon UEFA, want iedereen vraagt er soms ook af wat is VC4. Maar goed, Het is UEFA die ik wil gaan volgen volgend jaar. En daar kan ik me voor inschrijven in oktober. En dat wil ik heel graag doen. En dan, dat zou wel mooi zijn binnen Ajax. Want ja, dat is toch de club... waar ik als klein meisje van ben. Ja, en dan ga ik dat zien. Kijk, ik kan een heel mooi plan uitstippelen in mijn hoofd. Maar uiteindelijk moet je ook kijken wat er op je pad komt. Ja, en ik dacht misschien, we stoken wel de eerste vrouwelijke voetbalcoach in het betellen voetbal bij de man. Sam beeld heb ik voor me. Dat is mijn beeld, Ja, toch? Sander ook? Ja. Zeg ja. En waarom zou Sarina Wiegman dan niet kunnen doen? Nee, dat zou ik kennen. Die heeft volgens mij wat streep op een mouw, toch? Ja, maar je moet het zelf ook willen, hè? Dat is het ook. Oh, zou je dat willen, Sherida? Ja, nou ja, kijk, ik heb altijd wel gezegd, ik heb ambitie om coach te worden. Of dat het nu bij de mannen of bij de vrouwen is. Kijk, dat maakt mij niks uit. Okay. Maar ik zie dat wel als een mooie uitdaging. Ja, wie weet misschien bij Heerenveen. Ik noem maar wat, weet je weet het niet. Mooi. Jij denkt, Sander, dat Sarina dat... Nou ja, als je het hebt over een vrouw die aantoonbaar enorme succes heeft behaald, dan denk ik aan Sarina Wiegman. Wat ken je wel, een vrouw bij de man? Ja, natuurlijk. Ja, zonder vraag. Net. Nou, maar daar ben ik meestal niet net vinden, dus dat bedoel ik. Ja, dat ken, maar ik vind dat het wel ken. Dat is helemaal geen we moeten gewoon naar de kwaliteit kijken en niet zoveel naar of de man of de vrouw is. Zo is het. Eens. Sherida maakt hier dankzij en laatste vraag. Wanneer coacheert in de tafel om? Want je zit al van die vervelende witte man altijd een keer omschouwen. Ik kom wel een keer langs. Kijk, dat wil weer. Daar gaan we je wel even aan houden. Ja, leuk man. Goed zo, Sherida. Ja. Hey, bedankt en succes komend weekend weer. Hey, jullie ook. Doei. Hoi. Hoi. Volgens het vrouwenvoetbal een beetje, Sander? Minder.
Ja, daar ben ik eerlijk in. Ja, dat is... heel van mij hoor. Ik heb het druk genoeg met het mannenvoetbal volgen. Zo is het weer. We gaan het aanstaan nog eventjes over dat middenveld van Heerenveen. Maar eerst eventjes over Cambuur. Baouf is er net bij. Door Mas Jong naar Sportpark Zoudenballig. Daarnaast ik nog even meer over. Altijd sfeervolle. Maar Baouf is er net bij. Waarom net? Die speelt de Jongeren WK van Marokko. Hij is Marokkaans international. Het is een Marokkaanse Belg. Hij is krijgt niet jochentje worden. Hij komt in aanmerking, of hij speelt bij Marokko onder 20. En die speel je nou een jeugd-WK. Dus die speel je de komende weken. 4 oktober is de laatste wedstrijd. Mits ze er dan uitgaan. Stel ze gaan terug, komen er meer. Maar er zijn 3 wedstrijden op de planning. Dat is een groep. Marokko, Mexico, Brazilië en Spanje. Lekkere pool. Ja, maar dan was de laatste hier en ik het voetbal volgen van de land. En ik wist dat Marokko ik wel aardig wat wanken. Ik denk altijd bij jeugd-WK zo Nigeria, die dan altijd maar 30-jarige jongens spelen. Ja, klopt. Dat bij Marokko is. Maar... dat weet ik nee, want Bo is gewoon een jongetje. Dus die is gewoon... Als je paspoortje hoor? Ik heb zijn paspoortje. Hij is basiskracht, hè? Hij is een basiskracht, ja. Maar hij is echt, dat wie al bekend, dat er een is zo. Dus voordat Lambo hem helpt, wie al lang bekend. Sterker nog, dat is ik al fastline in het contract. Hij is gewoon voort. Want hij is hoeveel wedstrijden mist hij dan? Dan mist hij wel aardig wat. Want je hebt nou een blok met Jong Utrecht. Dan Jong PSV, dan Roda, Jong en dan Emmen. Dus dat zijn 4 wedstrijden die je missen. En wel vrij wichtige wedstrijden, want je mist dus Jong PSV. Ik vind Roda uit. Ik altijd echt een hele drege wedstrijd, benamelijk door de lange reis. En Roda is nou ook nog redelijk bezig. En wat vervangt hem dan? Berghout komt nou weer in beeld. O jee. Waarom? Oh ja, ik zie de buurt nog herinneren. Je domme redekatie in Dordrecht. Dat kon hij net volle man. Nee? Nee, ik vond die tweede gele kaart, vond ik geen gele kaart. En daar bleef ik bij. Git? Ja, dat heb ik niet best kerp op het net. Dat wie de eerste wedstrijd van... De eerste wedstrijd, daar heb ik... Nou, dan lopen Willem maar. Ja. Dus Berghout is een topper. Maar ik vind Berghout is... Die het oprecht vol opbouwend vermogen is ik goed. Maar met alle respect, het is geen Baouf. En zo simpel is het. Ik vind Baouf oprecht... Henk de Jong zoals jezelf, een van de beste 18-jarigen... Werd er ooit maar werken had. Zo. En dat had er hier zijn. En dat ben uitspraken die Henk de Jong net heel gauw door. Want die neemt zijn speler in bescherming. Maar Baouf, dat is juist dan alles. Dat je naar het stadion werd binnen. Hartstikke goed. Hij is zo goed. Dat is, dus ja. Zo'n Berghout, die komt toch uit de opleiding van AZ. Die komt uit de opleiding van AZ. Die slechte voetballer. Die kan opbouwen. Die kan inderdaad verdienen. Dat is echt net samen tegen Jong Utrecht. Oprollen toch? Nee, niks oprollen. Nee. Jong Utrecht rolt net samen. Al die jonge teams... is natuurlijk vaak West op Sportpark Zoudenballig. Is toch wel even schetsen wat Willem Jong treft bij die wedstrijd? Wat ik Jong ontreft, dat vind ik wel wichtig. Nou ja, de meest bizarre zoektocht die ik ooit op Zoudenballig gewoon heb, dat wie een zoektocht in combinatie met LC-collega Johan Stobbe. Wij zochten namelijk een stopcontact. En dat was er niet. Ja, dat vind ik. Dus ik met een haspel mooi, jongen. Dat is eigenlijk tip nummer 1. Ja, ik zal die vertellen. Neem een haspel mooi. Ik zal die vertellen waar die zit. Dus Johan en ik aan het struinen op dat tribunetje. Ja, het is een beetje een neerzige accommodatie, vind ik het. Maar ja, Claire, het is wat het is. Maar Johan en ik op zoek naar een stopcontact. Ja. Die blikte uiteindelijk te zitten aan de buitenkant van het muurtje van dat tribunetje. Dus er was even oer het morken heen boegen en daar ergens zit een stopcontact. En dan hoop ik dat het een dubbelstopcontact weer. Daar ben ik eigenlijk net wist van. Maar ik zou een haspeltje maar nemen, want er komt een collega van Sander. Kijk maar. Jonathan Ploeg. Jonathan is er. Dan kist hij mooi met Jonathan delen. Hij bij de stroom. Het is echt een drama. Nou, als je dan zei hoe praat is, mist het dan ik al? Ja, ik mis het. Oh ja? Jazeker. Waar zit hem dat in? Ja, het 24 jaar lang onderdeel van mijn leven was. Ja. Het wie een vastigheidje. Zoudenballig. Nou ja, oké. Ik wie altijd wel blij, want ik heb ook wel heel volle wedstrijden van Jong Utrecht in het stadion. Vond ik wel fijn dat zo weer. Dat plezierig. Maar aan de andere kant, het jaren er Zoudenballig bij de KKD als de kerst bij december, zeg ik altijd. Maar het is gewoon wat het is. Ja. En ik mis dat wel. Maar oké. Maar als de Cambuur wil ontwapen, neem ik wel ons jongen. Toen ze lekker in die beleten bullen van de kerfsiers. Maar een bier aan Moretti en een pasta en een pizza. Ja, Cambuur Willem II heks, jongen. Bijzondere wedstrijd. Ik heb ze eigenlijk al... Nee, welke hek net? Ik heb een keer toen hier geen wifi-verbinding. Toen ben ik in mijn auto zitten gongen. Die hek nou in plak op een camping reden. Werd die wifi dan nog redelijk weer. Zit ik naar het schakelprogramma van ESPN te zien. Cambuur kon zeggen en schrijven. Het zijn MVV weer die uitwedstrijd. Zeggen en schrijven. Eén keer voor in dat hele schakelprogramma. Dat wij het doelpunt van Mark Diemers. En voor de rest hebben we niks. Dat zag ik alles hoe de wedstrijd. Dus maar in principe is dat inderdaad... Lars Lamboy.
Die heeft, vind ik wel echt een knappe selectie samengesteld. Ik zei dat standbeeld van Lars van Boy. Nou, dat lijkt me een beetje overdreven. Dat was ook niet een standbeeld. Ja, vind ik ook. Ik bedoel, ze hebben volgens mij voor 3 miljoen verkocht deze zomer. Ja. Ze verkopen die Pauwels voor 1,3 miljoen. Ze halen die Susstrand voor terug. Die is wel wat minder. Niemand kan dat zo goed als anderen. Geurstrand is wel goed, maar dat is nog geen Pauwels. Nee, maar hij heeft meer rendement. Meer rendement, ja. Ik vind het beter. En die jongen op rechts, die Ferra. Ferra, die is goed, man. Ja, maar wat ik leuk vind aan hem is als je dan Diemers die geeft vaak die crossbal op hem. Ja. En bij heel veel spelers in de KKD dan denk je toch van nou zal van zijn voet af springen of 5. Maar bij hem niet. Vast, hè? Vast. Elke keer Goeie weer. trippel. Goeie programma. Die Ferra, dat is een mannetje, want die gaat, hè? Ja. Die zoekt zijn mannen op, die wil passeren. Lekker man. Ik kreeg een beetje wat ik toen ik hem zag voetbal, wel op ander niveau, want Cambuur speelt nu helemaal een divisie lager dan SCRV, maar ik kreeg een beetje wat ik had bij Saroui. Oh ja. Toen de eerste keer dat je echt denkt van nou, daar ga je voor zitten. Ja, moest ik wel uitje, maar Ferra dus, want ze binnen corners oefenen die altijd bij Cambuur. Dat is juist waarom in de wedstrijden, die rennen dan de scores ze nou en dan wel uit. Nog niet vaak. Maar zie je nou een variantje dat Ferra hem gewoon heel rustig rollen moest. Maar Ferra is net zo heel goed in Engels. En Henk de Jong is net zo heel goed in Frans. Dus die zei in hem, just roll. Just roll. Nou, dan kwam er weer een enorme hulpaas. Wist je wel, ja, dat wie net te bedoelen. Nee, gewoon even de voet op de bal zetten. En gewoon even samen een nap, samen een beetje buiten dat cirkeltje rollen. En dan kan Diemers hem inslingeren. Oh, zo. Nou, dus die hield iets aan rollen. En viersten te hut en moest Diemers erachterom. En toen op een gegeven moment Henk de Jong met Kleerman, die zat je Diemers. Ze is dood even, dood even voor. Nou, Diemers rent even voor. Oh, oké. En toen ging het goed. Hoe de kwaliteitsspelers speelt Binder Jong? Binder speelt het nog net. Misschien wel, maar net basis in elk geval. Wie zit er dan in de spits? Roken nog altijd. Ik denk, dat is ik in de categorie never change a winning team. Maar dan kom je in het veld als tweede spits, omdat de eerste spits er net is. En dan scoor je maar een omhaal en dan zie je nog net in de basis. Nee, maar ik denk... Visser hak het door. Ja, maar oké, zeker. Maar ik snap wel dat je die nog net speel je letten. Omdat Visser moet gewoon echt nog wel meer optrainen. Want ja, vertel je al, het is nou leuk, maar 2 wedstrijden minder. En hij is, de hype is een beetje fort. Dus die wordt in bescherming naam. En Binder moet gewoon optrainen. Die moet gewoon nog fitter worden. Hij wordt wel heel iets fitter. Hij kent denk ik 20 minuten, 15 Het is er wel minuten. opmerkelijk dan weer dat die jongen zo lang net fit is. Ja, dat vind ik dan wel opmerkelijk. Dan hebben we al die ellende met die spitsen hoorn. Nou, we zullen het maar even in 1 zin afdoen. Het was een drama. Ja, en dan komt er een spits. De voetbal van Labi net zo sterk. En dan komt er een spits en zegt, nou hebben we hem hoor. Dit is hij. 15 goals hier het Jimmy Shine. Ja, niet fit. Nee. Maar wat Visser net gewoon spelen, Sander? Visser? Ja. Kian dan, hè? Daan is ik vind die Kian Visser eerder een luxe invaller, eerlijk gezegd. Op het moment als je nog wat moet forceren. Grote jongen erin. Heeft echt wel een neus voor de goal. Ja, ik denk dat die stap best wel groot is hoor. Van Harkemasse Boys, 2 divisies omhoog richting de top van de KKD. Ja. Nou ja, en dit maar dan ben je de spits en dan is de eerste blesseerd en dan mag je net spelen. Nee, maar die Rulke, die doet niet heel slecht, vind ik hoor. Niet slecht. Rulke is niet slecht als spits. Oké. Nee, dat vind ik niet. Ik vind wel dat hij zijn ploeg ook beter laat voetballen. In de zin van dat hij balletjes vast kan houden, terugkaatsen. Alleen het is niet een eindstation. Hij is alleen... Het is tijd voor Bali United. Johnny dan Ronnie Di Bali. Ja, maar wie hebben we dit keer het genoegen? Is het Johnny of is het Ronnie? Het is deze keer Ronnie. Ronnie Pander, trainer bij Bali United. Voor maar even de uitslag pakken van dit weekend. Zie het maar. Ja, 1 treien op de broek. In de ploeg van Jean-Paul van Gastel. Dan vergeet nog wat hem leidt, zie Erik. Nee, ja, wat vind je zo grappig gewoon eigenlijk? Nee, ik vind het heel grappig gewoon omdat dit is Roelof. Nou, dat zie ik even niet lezen, Ronnie. Roelof die mij eens een keer op de plak van Arjen de Boer zit. En die denkt, laat ik eens een scherpe opening bedenken. En dan dacht hij van, dit lees ik zo aan Ronnie voor. Wat heerlijk. En daar moest ik om laten zien. Net dat je hem verlenen had, dan snap je wel. Ik ben in diepe rouw dat je hem verlenen had. Nou, dat is net nog een keer. Ik vind het goed, maar... Die wat je de vraag zien, toch? Ja, ik moet heel eerlijk wezen, Roelof. Het was gewoon een slechte wedstrijd van u. Dus? De ploeg van Jean-Paul van Gastel, die won verzinnen. Oké. Nou, dan ben ik gauw. Bedankt, Ronnie. Je hebt nou trekken, 6 punten uit 6 wedstrijden. Maar ik vreeg je, dat vreeg je dus echt al. Hè? Hoe goed is nou die rendang op Bali?
Nou ja, doe kun je hier alles krijgen. En alles is hier goed, maar ik zeg het. Dus ja, daar hoeft nooit door in te zitten. Nee? Dat lijkt me dat eten daar. Dat lijkt me dat het grootste genot van het hele eiland. Ja. Nou ja, het eiland zelf is al een groot genot. Wat is het mooie eiland, Ronnie, hè? Ja, het is echt prachtig. Ja. Het is, daar ben je zulke mooie plakken om te beginnen. En de meesten zijn zo aardig. En, het is echt een genot om je te wijzen wat dat om je. Ja. Nou zei Johnny Jansen een keer hier in de podcast. Het is het handigst dat ik mij beweeg van mijn appartement naar het trainingsveld per jetski. Is de verkeerssituatie nog steeds zo ellendig? De verkeerssituatie is inmiddels dat we zeer bedreven zijn op de scooter. Waarvan we eerst dachten van dat geven we nooit aan, want het verkeer is hier echt chaos. Maar het is een beetje tetterus op de... En Staffeling is er tussendoor. En na 12 weken nemen we er heel goed in. Ja, mooi man. Ja, heerlijk. Maar nou wel even serieuze zaken doen, want je hem dus tredje, dat is wel... viel je wel een beetje druk van de toch wel fanatieke supporters daar? Nee, dat viel net zo gauw. Hindu kreeg hier alles, was in Nederland won, maar dat kreeg hier lang net alleen mij vanzelf. Dus bij de vertrouwen in of binnen de komende week gewoon goede resultaten halen kennen. En dan zit je op de plak waar we jaren. Ik bedoel, God naar de nummer 4 is 3 punten. Ja. En ook weet ik dat een van deze mannen hier rond tafel aast die kant op komt. In november, net volgens mij. Dan ben je hem dan al wel trainen, toch? Ja, dat is shit. Daar heb ik in het 4 verloren. Wat dat is een mooie vakantie, Sander. Ja, dat is juist te gebeuren. Sander komt bij de club om Ronnie en Johnny weg. Week op het strand liggen dan. Nee, maar Sander, het is mooi dat je komt en je ziet echt een prachtige tiert aan. Je ziet ik tegen uurtje in hoe het je regel is. Ik kijk er naar uit, Ronnie. Ja, dat is heel terecht. Ronnie, dankjewel en succes volgende week. Volgende week een uitwedstrijd 2400 kilometer verderop, zeg ik. Dat is bij de bus. Ja. We hebben Simon Padang, maar we vreet als je spelen om 11 jaar een plaatselijke tiert. Dan is het een graadje of 34, denk ik, dus dat is pittig. En dan vliegen we naar Jakarta en dan toonje van Jakarta naar Padang. Twee cruciale wedstrijden, Jerk. Wel. Succes, Ronnie. Kom goed, dankjewel. Succes met de uitzending, man. Jo, dankjewel. Doei. Sander, hoe shot die een ideale middenveld eruit? Nou, ik zou te beginnen Marcus Lindé. Altijd opstellen. Die als eerste. Als eerste van alle ogen? Ja, 100%. Voor bij de Klaverboer nog zelfs? Goede voetballers gewoon opstellen. Gelijktijdig dan. Maar Lindé van de veldspelers Lindé als eerste. Lindé eerst. Heb ik steen nummer 2. Ringo Meerveld zou ik altijd op 10 zetten. Altijd. De speler die uit het niets iets creëert. Ja. Zo is het. En die derde, dat wordt een lastige. Kijk, ik denk op het moment als jij speelt tegen de mindere goden van de Eredivisie, dan kun je prima met Joris van Overheem op het middenveld spelen. Op het moment als je speelt tegen ploegen die wat gelijkwaardig zijn of beter, dan heb je denk ik ook wel de duelkracht en het gif nodig van Luc Brouwers. Ik vond wel de Luc Brouwers gisteren wel van de middenvelders voetballend echt de minste, hoor. Ja? En ik vond wel... Hij wie eerst ook goed, vond ik eerlijk zijn. Nou, hij leverde ook echt een paar ballen in, hoor, door het middenveld. Ja, dat is wie trouwens. Ja. Kijk, Luc brengt andere kwaliteiten. Hè. Laten we dat ook gewoon eerlijk benoemen. Dat is voor Willem ik wel als je, maar dat is heel lullig bedoeld. De grote onbekende. Maar ik zit hier direct om tafel, dus dat maakt het niks uit. Nee, maar ik zou die twee zouden bij mij onomstreden zijn. En ook, dit zijn ook de jongens die moeten het kapitaal voor de club moeten ze straks gaan vertegenwoordigen. Dat doen ze eigenlijk nu al. En ja, als ik zie hoe makkelijk Lindé open kan draaien, het spel versnellen, zijn lichtvoetigheid. Maar gisteren zag je dat er veel meer muziek, veel meer dynamiek in het middenveld zat dan met Van Overheem en Brouwers in diezelfde linie. Want Veldman heeft het dan over het roterende middenveld. Hè? De laagste er al een beetje bij. Ja, want ik moet terugdenken aan het moment dat ik dat aan Luc Brouwers voorlegde. En het gezicht... Wat wij die Nijster bij elkaar horen door stellen stemmen vraag. Dus nemen ze het woord roterende middenveld. Ja, wat gebeurde toen op het gezicht van Luc Brouwers, dat sprak boekdelen. Die kwam een hele boze frons kwam daar. En daarna een cynische glimlach. En toen zei hij, ja, roterend inderdaad, Sander. Dat klopt. Kijk, vindt hij niks. Dat vindt hij niks. Nee. En dat snap ik ook wel. Want je zag gisteren met die Lindé. Ja, die overbrugt een afstanden, man. Maar wat ik zei, die versnelt het spel ook. En ja, Lindé opstellen, Meerveld opstellen. De derde plek. Nou, laat dat de twee ervaren rotten maar uitvechten. Tenzij
je Joris van Overheem centraal in de verdediging neerzet. Waar die, zoals gezegd, uitstekend voor de dag kan. Want ik heb de beste Joris van Overheem bij Heerenveen, heb ik gisteren gezien. Ja, maar nou, en dus wat zal dan zo'n trainer bewegen om hem daar volgende week niet weer neer te zetten? De lengte van Haller? Wel nee. Nou ja, ik zou het ook niet doen. Tuurlijk niet. Nee, toch? Weet niet. Die jongen die speelde fantastisch. Ja, hij speelde met afstand zijn beste wedstrijd voor Heerenveen gisteren. Dus dat denk dat Van Overheem en Maas Willemsen... de Snijns in Utrecht West. Ik weet niet of Veldman dat denkt, maar ik zou het in ieder geval wel doen. Ik vind het wel mooi, want je zei dat Heerenveen geen play-offs halen zou, want ze hadden hem in breedte selectie en dat er nou een middenvelddeel aan worden, maar dan valt er al een paar buiten. Wacht even, hebben we dat zijn dat ze de play-offs? Ja, begin. Ja, nee, dat klopt. Nou, je hebt eigenlijk maar 4 middenvelders voor 3 posities. Dat klopt. Alleen je zult inderdaad wel zien dat die laatste positie op het middenveld, ja, dat is een pittige concurrentiestrijd tussen die twee. Ja. Ja, ze hebben natuurlijk ook de pech met Levi-Smans, hè? Laat dat ook gezegd. Ja. Die zwaar geblesseerd is geraakt. Want dat was ook een speler die op het deurtje aan het kloppen was. Ja, daar is Ringo Meerveld in principe van Kamp. Ja. En ze willen eventueel misschien nog een buitenkantje pakken op een linksboeten. Ja, daar gaat Veldman het afgelopen week ook nog over. Maar dan een transfervrije spelerwijze? Ja, ik hou er niet zo van, eerlijk gezegd. Want dat zijn vaak de jongens dus zonder club. Die moet je eerst nog optrainen. Nou, je weet hoe dat dan gaat. Dan komen ze binnen. Dan trainen ze eerst een paar weken met die groep mee. Voordat ze een keertje fit zijn, dan is het ergens begin december. En dat zijn ook de jongens die vaak als eerste geblesseerd weer afhaken. Dus dan heb je eigenlijk, vind ik, gewoon je zaken in de zomerwindow gewoon niet goed voor elkaar gehad. Nee, ze willen graag dat het echt een versterking is. Dus hij moet beter wijzen dan Rivera of Frank Dongen. Ja, nou ja, en ik moet wel zeggen, ik vind dat Rivera, dat hij wel beter wordt. Zo. Ik vind dat hij beter wordt. Wie die eerste goal nog van hem of van Meerveld? Nee, was van Meerveld. Hij claimde hem wel. Ja. Ik zou het op een radio. Hij was niet van hem, hoor. Ik krapte er eerst in mijn verslag. Ja, ik zei in mijn verslag. Rivera, die juichte. Ja, maar hij wordt beter. En je ziet ook wel gewoon met, zoals de trainers dat noemen, de overlap met Sagaritis, die er dan overheen komt. Dat begint ook wel te werken. Alleen ja, ik vind het teleurstellend dat je zo lang weet dat je op de vleugels iets moet doen. En dat eigenlijk herhaaldelijk ook uitspreekt in de voorbereiding. En dat die dan uiteindelijk niet komt. Hoe goed is dit Heerenveen nou eigenlijk? Ik vind het nog steeds lastig in te schatten. Nee, vind ik echt. Oké. Goed genoeg om Europees voetbal te hellen? Nee. Ja, goed genoeg om de play-offs te hellen? Ik denk het niet. Maar wel goed genoeg om net te degraderen? Middenmoot. Ja. Plekje 11. Ja, ik twijfel. Ik dacht eerst ja en toen nee. En al, ja, er zit wel potentie in het elftal, vind ik namelijk. Dus het kan... Ja, klopt. Alleen dat heb je bij andere ploegen ook. Want ik vind NEC, dat is wel gewoon een lekker elftal. Ik vind Go Ahead Eagles vind ik ook goed. Kijk, in principe de top 6 is uit zicht. Hè? Dus je zult het van die 1 of 2 plekjes erachter moeten gaan hebben. Klaar. En dan moet je dus met dit... Groningen zit ook leuk in elkaar. Doen het ook goed. Zit heel goed in elkaar op het ogenblik. Je hebt wel serieuze concurrentie van heel veel clubs. Ja, ik maar niet eens. Ik heb aan het begin van het seizoen zijn play-off plag, dat zullen ze hellen. Dus ik ga dat nou toch nog maar even beter. Ja, ik zit er wel potentie. Wat denk jij, Rolf? Jij volgt de club natuurlijk ook. Ja, ik vind het wel heel moeilijk om in te schatten. Maar ik vind het middenveld wel echt fenomenaal. Dat vind ik wel subtopwaardig. En wat zei Riemer van der Velde, jongens? De slag op middenveld. Hier is hij nog in die column van de week. Ik nog hoor. Ja. En Riemer weet het, hè? Riemer heeft er verstand van. Ik vind de backs verdedigend wel matig. Ik vind hem ook goed. En Rivera, ja. Ik genoot er wel van. Die Zagariet is dat net mij het laatste fluitsignaal dat hij helemaal losging voor het publiek van we helemaal eindelijk te pakken. Ik vind dat wel mooi. Dat Griekse temperament. Een groot stuk van Sherry. Ik snap niet wat hij die. Ik ken dat net vanuit hem pleertsen, want zij is hij gewoon maar echt net. Hij is wel vrij. Timide ik net. Het is net als de rust zelf. Maar het is wel een fantastische voetballer. Hij bij Cambuur nooit erop. Dat is apart, hè? Ja. Hij kwam van Twente, weet ik mij nog wel herinneren. Het was ook 20, denk ik. Hij was heel jong. Hij is inmiddels wel 15 andere. En toen kwam hij bij Cambuur. En daar sprak me wel van het grote talent, maar het is er bij Cambuur nooit uitkomt. Ik weet zelfs dat hij toen nog neemt had de nieuwe Ronaldinho van Cambuur. Dat ik ooit op een hele rare... Ja, leuk wel, ja. Maar toen ook een jongen en onbezonnen. Ja, nou nog steeds. Nee, wacht even. Er is nou nog steeds onbezonnen. Ja, dat bedoel ik, ja. Dat is jongen net meer. Nee. Nou, ja. Maar die op een hele korte dienstdeal maken die in de buurt in de oefenwedstrijd in Owen en Snitsen op zijn keel veld. Maar hij toekoers was je dat hij ontzettend goed voetballen, hoor. Maar goed, hij is van NEC, dus lekker belangrijk. We binnen elkaar onder overdenkingen. De meeste... Hè? Ja, zo. Hè? Of woest toch iets hoor van de Brink? Het is voorbij vloeien. Daar nog een de lening gaat net terug. Dus zo simpel is het. Ze hebben jou een heel miljoen vregen vanuit de club. Heel resume kwad. Er is nog een maand werk onder plan.
Om zo gauw als mogelijk een pad van de lening al betaald te kennen. Dat bestiert we 3 blokken, 4,5 miljoen uit supporters, 1 miljoen uit Pieter Kooi en 4,5 miljoen uit de gemeente zelf. Wat als een gift worden zoeken. En ja, als je die dan al betalen, dat kan ik hier heel makkelijk uitlezen, dan hoef je rente mee te betalen en wat minder. De vaste lessen worden minder. Ja, dat is de bedoeling, maar dat gaat al net terug. Dat is de bedoeling, maar dat gaat al net terug, want het is gewoon staatssteun. Dus wettechnisch maar de gemeente en nou geen yield, Jan. Dat zegt de gemeente, hè? Ja, maar dat is wel een bedrijf die er echt onderzoek naar die in had. Het is wel zo dat het is een beetje nuver. Dat twijfels? Nou ja, natuurlijk. Ik denk dat als de gemeente dit echt had gewild, dan hadden ze dat kunnen doen. En het is niet omdat ik nu heel erg in die dossiers zit. Ik baseer me op een artikel dat we onlangs in de LC hadden met een sporteconoom die aan de Erasmus Universiteit doseert. En die zei, wat ik nu ook vertel, als de gemeente geld wil geven aan een club, ja, dan kan dat. Alleen ik geloof... Waarom doen ze het dan net? Ik geloof dat het voor de gemeente nu de maat wel vol is eigenlijk. En dat begrijp ik eerlijk gezegd ook wel. Ik er wel wat bij dat ze... Wethouder De Haan is natuurlijk een grote Cambuur-supporter. Maar hij voelt wel... hij heeft wel een goede politieke antenne. Dus hij voelt wel aan dat dit tamelijk controversieel is. Ja, natuurlijk. Niet alleen in de gemeente, maar echt wel in zijn bevolking. Er komen gemeenteraadsverkiezingen. Kijk, Leeuwarden is natuurlijk ook een stad waar behoorlijk wat inwoners volgens mij ook onder de armoedegrens wonen. Dan kun je vanuit het perspectief van de gemeente bekeken, kun je ook wel andere doelen bedenken waar je 4,5 miljoen euro naartoe sluist. Maar jongens, ik heb begrepen, geen paniek. Oh. Dus, nee, dat heb ik gelezen. En lezen in Leeuwarden krant. De gemeente die zegt het eigenlijk heel slim, hè? Want die zegt van ja, nee, we hebben gelezen dat de begroting voor Cambuur in orde is. Dus we mogen geen geld mogen we daar naartoe doen. Maar jij denkt dat het dus juridisch gezien allemaal wel mag, maar dat ze gewoon er geen zin in hebben. Nou ja, ik denk dat het net wat makkelijker praat op het moment als je dit als excuus kunt aanvoeren waarom je dat geld niet hebt gegeven. Ja, dat excuus. En hoe slim is het nou voor Cambuur dan? Wat natuurlijk ik wel nu hoe vervelend is het? Nou ja, als je in principe... Het is wel vervelend. Maar ja, op wat voor schaal? Hoe maakt dat indelen? Nou ja, jeetje, nou kun je hartstikke promoveren. Nee, het is net zoals je... Dat is dus... Ze komen net in acute yieldmeet. Het is net zo dat nou zoals dit yield hier komen, maar want als je de club viert. Als je dan niet sowieso jongeren kent. Maar het verhaal is bekend. En Pieter Kooi had dat vanaf het allereerste moment dat hij erbij belusten is. De lasten moeten omlaag. Ja, die moeten omlaag. Daar moet ze wat op denken. En die lasten krijgen ze op deze manier dus net genoeg omlaag. Nee, die krijgen ze niet. Ik nog zeggen van... En Pieter Kooi, ik bedoel, fantastisch wat hij er al hierin stopt had. Geen commentaar op. Maar je kan ook zeggen, dat krijgt 6% rente op die lening. Dat is al onder de marktconforme rente voor een risicovolle lening. Want dan lijkt die rente heger. Dus dat doet hij al fantastisch. Maar je zegt, joh, op zo'n bedrag, weet je wat, we doen 3%. Maar ze zien, als die financiers het allemaal doen, dan heeft Cambuur een geweldig voordeel in de lasten op jaarbasis. Ja, Pieter Kooi die zegt dat het sowieso 4% moet zijn, omdat het anders... Ja, zit je maar de fiscus. Dan wordt het schenking. Hij zet hem onder die grens. Dan wordt 2%. Dan werd het een schenking. En dat kennen hij net zo maar dan. Dan krijgt hij de fiscus op zijn bedrijf. Maar het is wel interessant, hè? Want aan de ene kant heb je dus het verhaal, het narratief, zeg maar, dat Cambuur zegt van, nou, we hebben de begroting en het klopt allemaal. Ik chargeer enigszins, er is niet zoveel aan de hand, maar we moeten wel de sportieve ambities enigszins een halt toeroepen. Ja. Aan de andere kant heb je het verhaal dat Pieter Kooi die certificaten gaat opkopen om de liquiditeitsproblemen te verbloemen. Dus ergens... Tussen die twee verhalen wringt het zeker, absoluut. Zullen ze bij Jervin ook wel eens jaloers wijzen op die yield zitten die Cambuur wel had? Nou ja, dat denk ik wel. Ik denk dat zo'n man als Pieter Kooi, die vroeger bij Heerenveen ook zat, die is bij een club als Heerenveen zou die natuurlijk ook geweldige dienst kunnen verlenen. Bijvoorbeeld met de nieuwbouw van een sportpark SKW. Dat eigenlijk ook al jarenlang in de... Stadterwater dat. Ja, nog genoeg orenrieke Frieske zaken. Nou ja, dat is wat ik zei voor. De reactie van Cambuur heb ik in mijn vakantie gelezen. Dat, nou ja, het is natuurlijk reuze vervelend. En we zien dat heel graag gewoon, want het hier wel de oplossing voor het probleem. Maar, er zitten nog mensen in omgeving. Dit wel hield in deze club stekken wel het zijn voorwaarden. Dit dus wel passen. Dus geen paniek. Er zijn nog meer van de Brinks en Koois te wachten. Nou ja. Dat in die mate wel is, dat weet ik net. Nee. Nou, ze willen het nou dus heel uit crowdfunding inderdaad. En uit ondernemers en supporters, acties en maar op. Ja. Dus dat... Ja, maar is er bij Jervin nog groter winnen dan Sanderen? Hoe bedoel je? Sorry, Jervin, de shots dat de sponsoromzet stijgt. Hè, dus daar maakt je wel stappen in. Maar NEC had een Boekhoorn, een Cambuur had een Kooi. Nou, je kan er wel meer voorbeelden nemen. Maar Jervin had dat net echt. Nee, maar aan de andere kant, ik zit gisteren op die perstribune en dan heb je dus het uitzicht op
op de tribune aan de overzijde. De Oosttribune is dat. En dan kijk ik bij die skybox en dan zie ik dat ongeveer 85% van die stoeltjes nog onbezet is. Dus ja, je kunt dan wel continu wijzen van ja, die heeft suikeroom en ja, die heeft externe financiers. Maar je kunt ook kijken van ja, wat kan ik er zelf aan doen? Te beginnen met al die stoeltjes vol gaan krijgen. En ja, 85% is wel heel veel, toch? Nou, ik zag heel veel lege stoeltjes aan die overkant, hoor. Ik heb aan de overkant, ja, zeker weten. Dat is nooit vol. Nee. Ja. Dus... Maar hoe zit het, Willem? Want daar zit er helemaal in dit dossier nou. Dat armpje drukken tussen Pieter Kooi en Bert van der Brink gaat nog steeds terug? Of maar dat moet eens een keer ophouden, toch? Die zoen toch op een fatsoenlijke manier de laap en geers met de mat, of net? Die zoen op een fatsoenlijke manier inderdaad elkaar omgaan maar te kennen om nou deze dossiers echt op te pakken. De vraag is wel of dat slaagt. Want ik ga wat er tussen die man wel wat meer gebeurd is dan dat ze ook gewoon nou nog... dat ze bij elkaar op een koffie gaan om het zat te zitten. Ja, oké. Ja. Dus ik vreeg me dat wel houden in hoeverre dat nog slagjes zal. Maar ja, ik denk zelf dat ze het volle meer helden maar stuurt inderdaad die oorrondernemers. Nou, jongen, eerst het punt maar pakken, liep het mij. Jong Utrecht, Holla, die de overdenking. En ik zou kijken, we binnen ontdaan. We binnen nou echt ontdaan. Ja, Geert, wat had zo leven? Pizza, pasta en bier Maretti of plaatjes draaien op Snunt en Midi? Alles op zijn tijd, dus voor nu plaats je eruit Snunt. Lekker man. Sander, de mas kiezen, Luc Brouwers of Marcus Linde? Linde. Willem, Jong Utrecht, Cambuur of Cambuur Jong PSV? Cambuur Jong PSV. Oeh, een echte kraker. En daar best ook vreed ik weer bij. En dan ben je natuurlijk, kijk als Jong, live op de radio bij van 8 uur. Die vragen. Die vragen van beschouwing 8 uur live. Sander, jij de krantenjournalist. Dankjewel voor die komst. We waren van die genoten. Kijk zoals van die Willem van Meltvoort en een keer van Tunen. Volgende week ben we er vanzelfs weer. Maar een nieuwe podcast. Kans is onwijzig dat Arjen de Boer hier dan weer zit. En dan ik, on tafel, Fopper Haan. Hoi!